Even kijken, een paar leuke foto's die we hebben. Een Hans Hamstertje hebben we gehad. En dan is het... Ah. Zo'n darten met vossen is het. Ja. Plot sterren springen. Plot ja. Ja, het is eigenlijk heel natuurlijk gedrag van een vos. Maar het is wel heel erg leuk vastgelegd. Ja. Nou, de volgende kon er ook om lachen. Zagen we al, de hyena. Maar goed, die lachen altijd volgens mij, toch? Ja, die hebben zelfs de bijnaam, de lachende hyena. Maar ja. Dit is ook wel het juiste moment vastleggen natuurlijk. Hè? Op het moment dat die bek volledig open staat, net even die camera weten te pakken en die foto te maken. Dat is natuurlijk ook wel... Is er wel eens een dier achter je aangekomen? Ja. Ja, ik heb wel eens een paar olifanten op me af gehad. Nee. Dat win je niet, gelukkig, hè? In de auto, maar ze kwamen wel heel dichtbij. Het was wel even een angstig momentje, zeg maar. Maar auto, dat helpt toch ook niet als een olifant? Nee, als een olifant op je afkomt, dan ben je nergens. Wat had je gedaan dan? Nou, op het verkeerde moment de auto stilgezet. En een groep olifanten die wilden oversteken, die dachten, wat doet die auto daar? Ja. Het was ook nog een cabrio. Nee, het was gelukkig een dichtdaling. Oh, dat is wel, dat scheelt. Heb je zelf wel eens van dit soort foto's gemaakt? Ja, je maakt af en toe in de natuur dit soort opnames vaak bij toeval. Het is een moment wat gebeurt dat je denkt, hey, dat is leuk, dat leg ik vast. Heb je er een die we kunnen zien? Ik heb al een aantal beelden ingestuurd. Nou, wie weet zijn ze balletage gekomen. Deze is van jou? Ja, dit is een papegaaiduiker die net een bek vol vis hapt. Oh. Die gaat op bezoek. Ja, ze gaan 60 meter onder water en tijdens 60? Die duik... Ja, heel diep. Tijdens en dan, die duik dan een soort sleepnet worden ze dan? Nee, ze hebben prikjes op hun snavel zitten, van die karteltjes, en daar prikken ze de vis op vast tijdens de duik. Wauw. Dus dat is een hele knappe duik. In één duik pakken ze zo al die visjes. Maar je kende deze vogel, dacht ik, wacht gewoon op tot hij weer naar boven komt. Tot hij weer naar boven komt. Ja, dat is ook een stukje kennis komt er wel bij. En deze foto, hè, is dat dan... Van een heel groot, dat je later bent gaan inzoomen omdat je zag, oh wacht, tuif die foto. Of nee, was je echt al zo dichtbij? Deze is gemaakt op de Farne Islands. Dat zijn twee kleine eilandjes ten oosten van Engeland. Ja. En daar kun je redelijk dicht bij dit soort vogels komen. Als je de juiste tijd van het jaar kiest. Want ze zitten het hele jaar op zee. En ze zitten alleen in de broedtijd, komen ze op die eilandjes. Maar dat moet...